Hier hebben ze een ingang gemaakt. Het is een soort kijkoperatie. Je kent het jesje in, je zit een hechtingen in. En hier voor, aan de voorkant. En daar ben je in het gewricht geweest, of tussen het gewricht in. En daar hebben ze dus die botjes bijhellen. Dat is dus de artrose. Daar stiet er, us Dirk. Van Draven wordt het de komende tijd net. Dirk is krek opereren om splinters in het knibbelgewricht. Hij hier OCD in het gewricht. En dat zijn stukjes kraakbeen, die zijn versteend. En dat zit hem het komt tussen het gewricht in en dat doet hem zeer. Hij moet er als koftenlijst van handhaven, trainer en piqueur Arend tevreden. Hij sprong ook gauw eens in de koers en hij maakt het net oud. En toen heb ik steeds al zijn, ik zit een keer wat aan het hinderen, maar er weer nooit wat te zien. Maar op een gegeven moment werd dat gewricht wat voller. En toen zijn we, nou zullen we foto's nemen laten. En toen hebben we foto's genomen en toen werd duidelijk te zien dat daar het probleem zit. En dat zei ik veedokter Aart Schutrups, die het Dirk opereren had. Dat Dirk wel duidelijk last had van het been was zichtbaar tijdens die kijkoperatie. Er waren duidelijk afwijkingen op een paar plekken in het gewricht. En het bissen dan, de splinters die eruit hellen binnen. Het had er al heel lang zitten. Bij Dirk was het geval dat het een ontwikkeling vanuit zijn jonge jeugdjaren zo verder ontwikkeld is dat er die stukjes zeg maar loskwamen. De operatie betekent dat Dirk een skoft net nooit koersen kan. Hij moet goed herstellen. We gaan uit van 2 maanden herstel voor het paard. En vervolgens nog een keer 2 maanden, 3 maanden met het optrainen. Ik hoop dat het eind april, mei er weer helemaal is. Maar de grote vraag is vanzelfs, wordt Dirk weer de orde? Het wie wil een goed koers in, maar hij kon nooit een koers winnen. En dat denk ik dat dat nou haast mogen gebeuren. Gemiddeld genomen, toekomstperspectief voor een dergelijke operatie is goed. En ik heb het net al aangehaald, met een goede kop erop, dan kom je heel ver.